Goeie en welkom bij Boppenslag met het café. Een heel speciaal en bomvol café. Want de gast is de familie Zonderland. Epke, Herre, Johan, Sofie en Omke Epke vertellen haar een verhaal hoe het leven in deze bijzondere turnfamilie. En het is werkelijk weer, het is hier graatvol. Het publiek ben jong voetballers van VV Oudegeer, Wim Brits of Zuidwesthoeken, maar we nou zeggen. En ik alle hier turners in wording, dus fans van Epke Zonderland. Ja, en de familie Zonderland dus, maar hij het huid kon net komen en ik zus Geeske is er net. En waarom die er nou net is, dat wordt in het volgende filmpje wel duidelijk. De familie Zonderland is de meest bekende turnfamilie van Nederland. Heid Huiten groeit op in Bolzert, is sportief, tot een turnjen, hockey en had treien over sterrenkruisjes bij een mariden. Op een lemster merken komt Huiten korbolster Sofietje in. De liefde is wederzijds en een jochetje 26 trouwen ze. Huiten en Sofie krijgen fjouwe been. Geeske, Herre, Johan en Epke. Epke is trouwens verneerd nooit disse Omke Epke. En waarom? Ja, dat weet geen ien. Degenen van Huiten en Sofie zorgen ervoor dat alle fjouwe been onlis hebben van turnien. Van Mem hebben ze de fijne motoriek mooi kregen, van Heid de kracht en het troszettingsvermogen. En de eerste salto's werden maken bij gymnastiekvereniging DOS op een lemmer. Herre en Johan voetballen bij CVVO. Johan werd zelfs scouten terug sportclub Jereveen en had daar als jeugdtrainer Iene Gert-Jans Verbeek. Maar na 1 jaar jouwt Johan de vakker onder turnien. Epke en Johan trainen dan 4 dagen in de week op het Jereveen bij coach Gerard Speerstra. Had Mem zoiet dat er nog een tweede jongen thuis zit, mooi Herre echt mooi trainen. En mooi succes. Herre, Johan en Epke helden alle treien het nationale team. Herre wordt Nederlands kampioen in 2003 en een jaar later moet hij de nationale titel oerdragen aan zijn jongere broer Epke. Geweldig, Epke. Ja. Nou, fantastisch. Geeske, Herre en Johan zijn intussen ophouden met turnien. Maar Epke is uitgegroeid naar een vrouwtopper. Met als ultieme doel Olympisch goud in Londen. En er komt trouwens weer een Lietse Zonderland aan. Jawel, Geeske verwacht het een Lietse poppen in maat. En neem maar van mij aan, dat zal ik wel weer een turner worden. Nou, dat hoop je me toch, Sofie? Jazeker. Maar toch ik een turner worden? Dat Nee, niks mat, zul hè? kennen, maar dat zullen we wel. Het zit in de genen, toch? Ja, denk het wel. Ja, ik denk het wel, Ja. hè? Ja, voordat we het even over de hele familie herstellen, Epke, maar we toch even naar de actualiteit. Wat betreft het kwadpleit van Jeffrey Wammes. Volgens het op een voet of leest het aan kant lezen? Ja, ik liet inderdaad wel een beetje aan de kant lezen. Ja, het is iets waar ik zelf ook helemaal geen invloed op heb. En nou, het leidt natuurlijk wel ouw op mijn eigen focus en prestaties. Dus ik ben inderdaad voornamelijk bezig met de sport en met de trainingen. En ja, eigenlijk volg ik meer wat via de media, dat is wat mij krijgt ervan. Maar Ja. meer ik net, nee. Maar de teneur van zo'n kwadpleit en wat er nice zijn wordt, jou dat die ik zwargen? Nou ja, goed, op het moment dat het op zijn dij dan bezig is, dan merk je ook dat het wolk is volgen en dat het inderdaad dat er af en toe wat storende berichten kunnen komen. Maar ja, aan de andere kant moest ik wel reëel bloeien en naar de feiten zien. En goed, dat stelt nu wel gerust. Ja, had het Jim betaande? Sandai, ik en die dagen? Ja, je Op bent wat er voor ik mee manier? bezig. Maar wie van mij mijn sportmedje, dus ik ben lekker naar de sportschool gegaan. Zodat ik daar makkelijk mee omgaan kan dan. Dus Ja. gewoon iets Maar ondernemen. maak je die wel zwargender, hoe dan? Nou, hebben we eigenlijk net in. Tot de tiesje, ouder dan de tiesje. En ja, voor u, wij houden het positieve aan. Ja. Ja. Maar ja, ik denk dat antwoord of het laatste woord wil we graag jaren. Dat moment dat we verder kennen en ze nou, we gaan wat Ja. organiseren. We gaan mogelijk naar Londen, maar we wachten nog even. Je wacht je toch nog? Ja. Ja? Ja. Zo zwarig is het dan toch nog wel, Herre? Nou, ik was er net, hè? Nee. Nee, ik heb een goed vertrouwen dat het goed komt. Ja, maar vervelend is het wel. Ja, het is even, zolang het dat tros sleept,
is het nog net officieel dienende. Maar aan de andere kant zijn we Epke aanwezen om hele duidelijke redenen. En daar gaat het volgens mij om. Dus ik denk dat het goed komt. En ik heb in ieder geval vertrouwen in. Ik denk net zo dat Epke nou zit te wachten tot de uitspraak komt natuurlijk. Nee, Dus, nee, want je mat het toch. Ja, zij is het. Zij is maart, dan is de uitspraak, toch? Dat zou ik u kennen. Oh, nou, sa volgens het. Jongen, wat maakt ze nu zwargen? Oké, het verhaal waarom is hier mooi dien. Nou, de familie Sonderland. Alle band binnen tegen talentvol, Sophie. Ze kennen alles, hè? Ze kennen reetrieden, ze kennen voetballen, ze kennen turnen. Ze doen om muziek. Ja. Wat voor geen mix het dit best? Ja, nou ja, een mix. Ik denk, talent heeft wat mij kregen. En mijn familie, wie eigenlijk bezig met muziek. Dus dat zit echt in uw familie. Alhoewel Huiten dus ik zeer muzikaal is, hè. Maar dat ziet er bij u, dat weer bij u is wichtig. En de sport? En de sport minder. Ik wie eigenlijk een uitzondering. Van een van de 8 band, wie ik degene die heel fanatiek sporten. Ja. En dan krijg je jouw band, 3 jongens en Famke. De eerste begint wat te sporten. Bij de gymnastiek. Maar gymnastiek. Ja, in het dorp. Ja, hoe ontwikkelt hem dat dan? Gaat dat heel stadig of heb je al heel gauw terug van nou dit wordt wat? Nee, gewoon beginnen. Zelfs niet naar de gymnastiek en een paar jaar vierde dat ze bij de selectie kwam. Dus dat gebeurde met Geeske en toen weer de jongens ik vier dat ze begonnen natuurlijk. Ja. Maar Geeske was de eerste die wijding aan wedstrijden en medailles hellen. Ik geloof dat ik beelden hen nog trouwens, of hebben die al litten jongens? Dit is van je optredens hè, op campings en dergelijke. De campingtours die je dan. Maar een zeer sensuele Epke Sonderland. Ja, dat zijn de leuke dingen. Maar dat stimuleerde je hem wel heel bot? Nou ja, stimuleren. Ik denk wel dat we het voorbeeldjoegen bezig zijn met muziek en de band de kans joegen. Om dus ik actief te worden en dat ze het leuk vonden. En ze ontwikkelden dat zich. Ja. En dat kon dus naast het sporten, ben ik met muziek bezig. Ja. Nou, er waren er 2 jongens die turnden, de tredders hier tussen en die mochten ik nooit waan. Hoe heb je hem dat in je jeugd ervaren? Hoe gaat het ook? Johan, vertel dat eens. Nou, ik denk heel onbewust wie een hoop energie. En het is maar goed dat hij de memories bij een sportclub hebben gedropt. En gewoon dat hij heel enthousiast ben ermee bezig geweest, maar net bewust denk ik van, dat was het echt, of in ieder geval de eerste jaren net, dat was het echt, uiteindelijk heel professioneel ermee bezig was. Maar waarom ging je hem op turnen? Of op gymnastiek wie het dan eerst niet meer kon? Nou ja, ik denk dat dus hij de mem daar wel een rol in hadden. Ja. Omdat zij... wij zijn zelf ook lid van de gymnastiekvereniging, dus beide dingen we daarin. En ik denk dat als de band liet binnen het eerste is naar de gymnastiek. Lekker daar watje. Goed voor de motoriek. Goed voor de motoriek. Ja. Zij gewoon in die krachten. En dan in het dorp, dus na een aantal jaren ontwikkelde dat zich. Maar ik net toen, wij hebben gewoon, ik wil even nagedacht voordat wij naar Jouren, letter Heerenveen gingen, met de jongens vanuit de selectie. Van we beginnen we aan. En toch zijn we nou lid van mij. Ja. Dat probeer je en dat zullen we wel. Maar en goed, dat groeit stadig gewoon en dat groeit en het groeit en als het goed gaat, ga je verder. En dan stop je net. En hun woon ik net stopje, ze gaan gewoon verder. Nee, want dat moet een gigantische energiewest heen dat gezin Epke. Ja. Of wie het net altijd zo? Nou ja, inderdaad zoals Johan zei, dat we net echt heel erg bewust op mij maken of zo. Natuurlijk, we zijn heel fanatiek ermee bezig. Ik denk dat bij mijn ouders inderdaad wel bewuster weer, want die moesten alle dingen organiseren. Maar als ik de schaluur aan de basisschool en stond de auto voor de schaluur kleren en we werden naar Heerenveen rijden en we gingen trainen. Ik ben met z'n allen natuurlijk, met z'n trein. En dat of veel dat ik normaal is, maar dat is dat dan door. Het is net zo normaal dat ze fanatiek met die sport bezig is misschien, maar voor ons weer het gewoon heel normaal en gewoon heel leuk. En, zonder druk. Vooral geen druk. Nee. Ja, want je kan ik nog goed leren.
Ja. Dus kwallenkoe er ik nog bij. Ja. Het is echt net te leeuwen. Ja, goed, natuurlijk is het wel, de must inderdaad wel het werk af en toe. Zo, op het moment dat ze dan naar de middelbare school eerst, dan komt het wel shit. Op de basisschool hebben ze het nog net, maar op de middelbare school werd het nog wat dreger met de school en de studie. Ja, en dan moest inderdaad, de moest wel wat verroer hebben inderdaad. Ja. Maar goed, op dat moment best wel verslaafd in die sport, denk ik, dat het ik, Is het verslaving, Herre? Is het verslaving? Ja, verslaving of Maar de liefde heb ik altijd gezegd. Wat een liefde. of automatisme soms. De groeit daarin, dus inderdaad. Heel veel zelfsprekend. Ja, het is vanzelfsprekend. Dus net, we voelen net vreemd wat het doen. Op een gegeven moment inderdaad merk je wel dat het wat oorpatroon is een leeftijdsgenoot. Maar het is een heel logisch en natuurlijk ontwikkeling. Ja, literaire zoet heet en oorleven als leeftijdsgenoten. Is dat soms net moeilijk? Ja, moeilijk. We zijn ook wat dat betreft wel bewust van dat nog een sport waar vol trainingstijd en arbeid in nodig is. Het is net zo Maar je bent ik puber. Ja, maar en je wil andere dingen, natuurlijk. toch? En het is het zo dat wij nooit eens wat andere dingen dan turnen en leren. Dus we hebben volgens mij een vrij normale opleiding en opvoeding nog gehad. En ik hoor dingen in de vrije tijd, die hoor ben ik door en pubers. Dus nee, wat dat betreft hebben wij volgens mij net heel veel mist wat dat betreft. Nee. Johan, dat bist op een gegeven moment ophouden, vrij gauw. Nou, vrij gauw. Ja. Nou, vrij gauw, maar er bist wel ophouden. Ja. Je koest het net meer opbrengen? Nou ja, op een gegeven moment, ik kon toen niks studeren. En toen in Delft. Toen heb ik voor mezelf gewoon die afweging maken van, vind ik het nog wurg om zo vol erin te stoppen. En op dat moment werd het voor mij duidelijk, ik hield het eerder ver, nog een EK, ik mij die en toen dacht ik van nou, voor mij is dat, wie dat genoeg. Het wie kleer. Ja, ik weer heel veel dien, wat dat betreft. Ja. Ja. Nog even over ouders, want waar helm je hem de tijd bij om dit al je te begeleiden? Ja, nou, de banden nog gaan hebben en de ouders er plezier in hebben, denk ik dat eigenlijk heb ik het gevoel dat het eigenlijk vanzelf gaat. Omdat je het leuk vindt. En ik word te geren, dat is ook wel wichtig, hè? Ja. Maar huidig hier dat ik. Ja. Winnen ze streng eigenlijk? Nee. Maar nee, dat heb ik het nooit ervaren. Het is gewoon altijd meer motiverend binnen zijn west, maar net qua streng. Natuurlijk op een goede manier, maar net streng van je moet er dit van en je moet er dat van. Nee, als je hebt echt een hele vrije keuze. En ik kan me goed herinneren dat ik wel momenten heb gehad dat ik het turnen net zo leuk vond, dat Joch dan ik kan. En dan wil ik vooral niet dwongen om mijn trot te gaan, maar dan wil ik inderdaad praten met de trainers. En hij wordt even wat rustiger aan dingen, maar op een gegeven moment de smaak met te pakken. Maar ik kreeg van hun heel het gevoel van als ik nou wil stoppen, dan is het prima, dan stop ze maar en dan geef ze het door. Ja? Ja, nou, zo heb ik het altijd beleefd en het is altijd mijn eigen keuze geweest om naar die turn af te gaan. Ja. Ik wil even nog de rol van de mem, want ik heb die een hier volgen naar de vorige Olympische Spelen daar. En er zit hier moment bij en ik hoop dat ze hem kleersteen hebben. Dat is volgens mij vlak voor de kwalificatie in Peking en toen wie ik bij hem en toen gebeurde het volgende. Dat is het oren, denk ik, deze jaar. Sophie baant een Kjeske, is dat nou speciaal voor Epke? Nou, dat zou ik niet zeggen. Epke die vreegt er soms, die vregen dat het kerstje dus bruinen kan, voor een tentamen of iets. Dus daar is hij wel mee bezig. Nou weet het net, maar ik dacht juist dat ook aan. Ja, maar de kwalificatie hier zijn banen toen, bij de finale net. Echt net? Ja, ik denk het wel. Daar lijkt het probleem. Nee, want ze wie net thuis. Nee. De finale wie ik net thuis. Nee, dat zie je bij Studio Sport. Ja. Oh ja. Dus nou weten wij ik weer, omdat misschien is daar. Ja. Ja. Maar is net het zo, thuis. Epke, is dat belangrijk, zulke soort dingen? Nou, belangrijk, maar het houdt me soms wel een goed gevoel inderdaad. En want het kerstje dat het me volgens mij van de oma kreeg. Van de oma. Dus Ja. ja, dat deed me wel aan het denken en dat houdt me soms wel kracht, ja. Ja, en het jouwt ik de gigantische belutsen hiet aan. Maar ik kan me ik wel voorstellen dat je drie van die jouw topsport bent hebben, steeds maar. Dat je ik wel eens zwargen hebben, want ze matten echt keihard trainen. Ja, dat is Rick altijd, West. Dat wel. En dat ligt net aan merken. Maar dat is het risico van
van het vak. Ze zijn Maar bezig. en gewoon dat is toch van, nou gaat het te vier? Nou ja, ach, misschien wel, maar dan laat ik het net, dan zit ik dat net. Nee? Nee. Nee? Zei Nee, ze net? zolang als ze zelf verder willen, dan nee, dat is het geen. Ja, ja. En die belutsenheid van je alle jaar met elkaar, is dat nou bijzonder? Viel je hem dat ik als bijzonder? Want waar hij ik is, er komt een hele rij achterom. Ja, nee, wij vinden, ik denk dat is voor ons gewoon. Wij vinden dat mooi om bij elkaar te wezen. Ja, Dus dat is net ja. altijd zo, maar Nou, het kennen we weer. Er binnen het volle evenementen ben je net bij binnen, Johan, of wel? Nee, klopt. Nou, Epke dat won een hele hoop wedstrijden trouwens mij, dus we kennen het ook bij wezen. Maar wij zijn natuurlijk een enorme fan allegaar van de sport. En dan is het fantastisch dat Epke nog Safir de mij is kwam en mijn bloed trok in. Ja. Ja, dat maakt het dus natuurlijk heel enthousiast. Ja, Herre, is de haast al bij, hè? Ben je wel vaak bij? Ja. Ja. Olympische Spelen Peking week er net bij. Nee. Nee, daar winnen wij weer bij. Daar wie hem bij. Zullen we dat even share later nog? Oh, dat Ja. is wel leuk. Van, dan Ja. weten mensen thuis voort hoe die belutsen niet om uit. Ja. Nee, hij maakt niet de combinatie. Hij doet een extra dubbel salto. En ligt ernaast. En dan valt het stil. Oh, het is echt verschrikkelijk, hè? Ja, toen ik het van de middag weer uitzocht, Ja. het weer een verschrikkelijk moment, maar dat wordt voor je 1000 keer erger wezen. Ja. Op dat moment, Ja. hè? Ja. Nou, ja, wie dat moment inderdaad. Op een gegeven moment wie het, heb ik die relativeerde na 4 minuten volgens mij al. En dus dan wie ben wij dan om er nog meer uit te treuren dan hij zelf. Dus al snel weer te beseffen, nou, super, het was een hele mooie ervaring in de finale hellen. En hij was heel dichtbij, Ja. iets heel moois. Het is hartstikke mooi dat hij nou de herkansing krijgt. Ja, het toont wel hoe je met elkaar verweven binnen. Zij hem machteloze gevoelens die, hè? Ja, ik denk dat ik Lau zelf niet rechts heen om dat te zien. Ja. Ja. Want beschreeuw dat gevoel eens, dat hij zijn finale turnt. Ja, dat bedoelt altijd, en zeker in finale is altijd, dan moet hij maximaal turnen. Dus het risico is dan nog even een tikje hoger dan in een kwalificatie of in een orenwedstrijd. Ja, ik bedoel inderdaad machteloos en dat ik schreeuw nog vaak even en ik denk dat het helpt. Dat hoop ik, of in ieder geval, dat dacht ik gewoon, dat vind ik voor mezelf in ieder geval. Maar dat ben ik wel gespannen momenten altijd. Dus ja, dan inderdaad wat Epke zei, ik doe het liever zelf dan zo'n spanning inderdaad. Ja. En als hij in de hal is, want de juist hem op Studio Sport in Oeral, hè, de juist in en dat is Herre, als hij erbij is. Ja. Doe juist het ik en dan is dat noffelijk? Ja, zeker. Ja, het is de enige stem die echt terugkomt, is maar, want de juist iedereen misschien wel, maar Herre is de enige die ik op het moment bewust mijn meidje. Maar misschien komt het op het moment dat hij weet precies hoe mijn oefening gaat en hij weet wat turnen is. Het is zelf ik altijd ervaren. En als het dan even iets oors rint en ik ger hem, dan wist dat hij mij leeft en dat hij toch altijd weer wat een stukje kracht of meer zelf. Ja, zeker. Ja, dat vind ik echt heel fijn. In die hele kwatte periode? Ja, natuurlijk. Het is gewoon even een flits, dat is hem juist. Maar ja, ik weet net hoe het ken. Misschien is het gevoel dat ze net alleen vast is, als dat er meer mij leven. Maar ik weet het, dat is een goed gevoel als ik er dan terug in. Ja. Johan, doe je nog wat met turnen? Helemaal niks? Nee, ik heb het rustig uitgebouwd en toen daarna heb ik nog wel eens een keer naar een jelly of zo wat proberen, maar dat joeg zijn hoofdspierpine en... dat zag ik al. Ja, nee, dat op een gegeven moment wie het kleer. Ja, dat is toch ook de sport? Ja, ik voetbal je weer een hoop. Nou. Oké. Ja. Dus, dat heb ik wel oppakt. Marco van Basten kan wel scouten. Nou, nee, zo fanatiek ben ik nooit. Nee, zo fanatiek net meer. Maar turnen, ik verder wat Herre, daar is druk in de turnverhaal wel ondergang. Dat heeft ook net? Dus Nee, dat nee. ik leuk vies dat het die onlokt, zeg maar.
Nee, ik ben er op een gegeven moment uitgestapt en nou, klaar. ik vind het prima. Ja. Nou, ik ben nog net klimmerdij, maar eigenlijk ik wil weer, want we moeten even een wissel Even een tapassen. wissel, ja. Want er is één man, en dat is nevens mij de allergrootste fan van Epke, en dat is Omke Epke. Johan, bedankt. Ga daar lekker zitten en dan hier even het verhaal van Omke Epke. We hebben hier tussen ik wat beelden van Omke Epke, de man waar nou Epke verneemd is. En dit is op het EK in Berlijn, dat Epke goud hebben op rek en zilver op bregen. En als je deze man in dat oranje pakje zegt, dan weet je ook, het is Epke Zonderland. De Epke Zonderland. En Arjen zei in zijn filmpje, waarom is hij verneemd naar Omke Epke? Ja, want hoeveel Epkes binnen er wel net in alle... Nou, als ik er 5, 6. Het wordt altijd, die namen worden steeds weer verneemd van Oerpaken en dan alle Omkes weer en iedereen. En dan is het maar riederij, wie het vroeger ik zei, Epke van Her en Epke van Jan en Epke van Huiden. Ja, zeg je dat maar. Ja. Ja. Zelf ik nog enige turnskiernis? Nee, ik heb vroeger wel zo rieden. En qua triathlon zeg ik wel dient. En volleybalje. Maar turnen net. Turnen net. Ik beweeg me meer op het gebied van toneel en muziek. Ja, en toch bist oeral bij. Ja. Want nevens mij, wie is de enige die het in Peking wie of wie er nog meer van de Johan wie er ik, hè? Johan. En Heid. Ja. En En Heid. Oh ja. Maar Omke Epke is erbij. Ja. Gewoon. Altijd. Ja. Waarom? Nou, mooi. Met die jongens los. Ja, nee. Zolang het er een turn is. En daarna, ik let ik net last. Nee, het is hartstikke mooi. Je bent er een keer maar begonnen. En ik vind het prachtig om erbij te wezen. En die spanning en die... en hij moet werken. En ik heb vakantie. Ja, zij is het. Maar wat fascineert hij erom? Nou, gewoon de spanning en erbij wezen. En al die moeilijke factoren die ze dan uithalen om zo'n stuk concentratie op te bouwen. Want dat is vaak... je moet er al de hele minuut of 2 minuten mee tot het uiterste geconcentreerd wezen. En na de tijd zal er een hele ontlading wezen van dat... Ja. En dat is mooi omdat ik mooi maak. Ja. Hoe is dat voor die Epke eigenlijk? Hè? Want Herre die stiet dan weer te razen op de tribune. Nou, dat vies dan noffelijk. Maar om altijd, hè, de familie is altijd erbij. Ja. Hoe is dat? Vind ik mooi. Ja? Ja, ik ben nog heel goed in Beijing toen. Ik denk dat met de kwalificatie wie dat. Ja, de kwalificatie en ik ran die enorme hal binnen. Echt een enorm stadion en ik zag even om me heen en hup, daar zie ik zitten. In het oranje natuurlijk, dus dan wist ik gewoon, oké, daar zitten altijd ze. Herkenbaar, hè? Ja, de oranje hoed zie je hier volgens mij op, dus van die afstand kon ik wel ja, maar dan wist ik gewoon, oké, daar zitten ze en ik weet het, voor de rest besteed me misschien het heel bewust heel veel aandacht om, maar dan wist ik gewoon dat ze dus binnen en dat is altijd heel fijn, ja. Het jou het geen druk? Nee, helemaal niet. Helemaal niet. Nee, het is een gestelde, ja, gewoon een lekker gevoel en druk je altijd zeker net. Nee. Dus het is net zo dat ze die maar wat loslitten matten. Het blijft zo volle mogelijk het mooi. laat zou ik zo de hele tijd erbij. Ja, zo volle mogelijk erbij. Herre, toen ben ik nog actief in de turnwereld. Vertel, wat doe je precies? Ja, ik werk bij Sportstad Heerenveen. Ik ben verantwoordelijk voor de turnorganisatie, met name de exploitatie van de turnhal en de evenementen. Ja, daar ben ik nog steeds bij belutsen, net zozeer in de topsport, maar van een heel oor gebied. Ja. En inderdaad, komend weekend hebben we een mooi toernooi. Ja, best toernooidirecteur en dan heet het heel druk en hij heeft mooi pakken hoor. Ja, precies, dat zie je aan de andere kant. Ja. Dus, nee, dat is komend weekend weer in Heerenveen. Het Ziedijk-toernooi. Het Ziedijk-toernooi, ja. Een hartstikke mooi evenement, altijd het begin eigenlijk van het seizoen. We proberen dat, ik ben er 2 jaar bij begonnen om dat te ontwikkelen en steeds naar een hoger niveau. Ja. En het is de komende editie weer een hartstikke mooie editie. Maar internationale toppers en Epke op mij en de internationale top. De Olympische medaillewinnaar zilver van Peking op Voltiers die hebben, Philip Ude. En nog een paar toppers. Dus, ja, een heel mooi toernooi. Dus Snijn is iedereen welkom natuurlijk. Ja, iedereen is welkom. Komende Snijn. Komende Snijn ja. Maar hier staat nou geen nocht om te zeggen van nou, ik doe eens iets heel oors. Ik ga in een oorswoordorganisatie ontwikkelen. Nou, net zozeer, want ik heb wel het gevoel dat ik iets heel oors doe dan ik heb dien. Het is nog steeds de sportwereld, maar van een hele andere kant. Dus ik ontwikkel mezelf op een heel ander gebied. En
Dus ik heb wel het gevoel inderdaad dat ik een hele andere wereld en ontwikkeling trommeid dan wat ik altijd ding. En het is inderdaad, ik vind de sportwereld sowieso heel mooi. En turnen is een mooie sport, maar wat dat betreft net heilig voor mij om constant mij bij belusten te bloeien. Want ik krijg zo een sportwezen, evenementen wat ik nou doorga, het is mij alle sporten. Ja. Net nou toevallig turnen, maar nee, wat dat betreft turnen net heilig, maar de sportmanagement kant op ontwikkelen is vind ik hartstikke En dan leuk. is het leuk dat je dat in je oude sport kunt. Ja, en misschien inderdaad wel, dat is het simpre ik word als in ieder geval de kant van de topsport ik kerst. Ook is die toppers naar Heerenveen krijgen, dat zie je eigenlijk toernooi. Ik denk dat het wel helpt, dat is hartstikke mooi. Ja. Bekend hiet Omke Epke? Ja. Ja, want de bus hield iets bekender, hè? Ja, door Paul de Leeuw. Ja, door Paul de Leeuw. Ja, zal we even zien? Ja, ja, dat is wel leuk. Dat is wel leuk. Je moet niet met je handen in. Ah, niet door hier. Wat zei je nou? Epke lul? Nee! Oh. Zou het niet durven? Stop! Nee, dat moet zo. Wat doe jij nou? Oi, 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 oi. Wat een 9, hè? Wat een 9, ja. Maar zou je niet een bekende Omke? Ja. Nou ja, dat meesten weten wel dat ik altijd mooi ben. Dus die zei, ik ben op de televisie. Want bij Obi, ik onbekende mensen. Ben je net op de televisie? De chocolademan? Ja. En de band op Skullen natuurlijk. Ik van, meester, ik heb meestersjongen. En dan in de klas een programma gemist. Dus alle je nog even zien. Ja, dat zijn wel leuke dingen. Ja, ben leuke dingen. Dat jij er ik alweer bij. Ja. Maar goed, het is ik ben een heel spannende titel. Ons 6 maart hè, in de agenda eventjes. Ja, maar hij doet er niet toe. Maar nou moet je hem datzelfde traject weer in. Weer die spanning, weer oh. Bij de Olympische Spelen, daar bedoelste. Ja. Nou, dat doen we dan ik. Weer. Ja. Maar kun je het weer opbrengen? Ja, natuurlijk. Jawel. Het is wel loes spannend, hè. En je hoopt dat er heel bloed. Dat is het wichtigste. Er komt toch de mem dat het goed gaat. Ja. En dan hebben wij er ook plezier in. Dat er dan weer belt of thuis komt en vertelt van ik heb weer dit of dat in een nieuw onderdeel. En ja, dat vinden we geweldig. Ja. Dus ja, zo veelt het. Ja. Maar de andere kant, hest ik. Het is wel spannend. Het is hartstikke spannend, hè. Godverdikke me. Maar dan moest nog kwalificeren. Ja, vormbehoud tonen. Vormbehoud tonen, zeg maar kwalificeren. Ja, wat is het eerste moment? Het is eind maart in Cottbus, een Challenger Cup. En het leidt echt wel heel wat vroeger dan de orenwedstrijden dit seizoen. Maar daar heb ik bewust die uitgekozen om die kwalificatie in ieder geval met 10 uit te dwingen. En kijk, vanaf dat moment hoef ik geen rekening mee te houden. Nee. Want stel je nou verder alle wedstrijden bij elkaar ziek is en dan ben je dan toevallig geblesseerd of wat dan ook. Dan ben je toch gedwongen die wedstrijd turnen, terwijl het misschien beter is om rust te nemen. Dus het is gewoon lekker als het nou al lukt. Dan kan ik helemaal mijn eigen plan trekken daarna. Dus Cottbus, eind maart. De ticket is al besteld, Omke Epke? Nee. Dat maakt dan makkelijk. Ja. Maar Londen wel. Dat komt Londen wel, hè? Londen is bij de auto. Ja, dat komt helemaal goed. Ik wil je hem hartelijk danken voor de komst hierheen en voor het mooie verhaal. Ontzettend via het Bobbeslag Café. Na je weekend is dit programma de weer. Dan zit Arjen de Boer hier. Dan weer orensport en orengasten. En Mandy Verzels weer een reguliere Bobbeslag. Nou dadelijk schiet jij uit Nijs. Een heel noffelijk jongen. Doeg.